Vertrokken. Like always is gelukkig opnieuw oké, maar verliest toch zo'n 20 tot 25 meter. Ook legende LJ is lustig vertrokken. En we gaan meteen al richting de eerste bocht met Lotte Hall als koploper. En lengte in het voordeel op een galopperende Lucky Camely. Laukaster Marel die ligt dan in tweede positie. Ook Leaf Winner moet eventjes de goede benen terugvinden. Doorheen die Gaverbeek bocht. En Lully Man ligt meteen in derde stelling met Let's Dream Melody in vierde stelling. Achter Let's Dream Melody zien we dan aan de buitenkant van Liv Winner, Le Craquelier. En achter Le Craquelier volgt dan aan de buitenzijde Lucky Camely. En achter Lucky Camely hebben we dan een lengte verderop Lord LJ met Like Always. Een lengte daarachter en achteraan het peloton Legende LJ. Wanneer Legende LJ het einde van het peloton vormt, hebben we vooraan nog altijd Lotte Hall met Jo Corbani. Die leidt de dans met een lengtevoorsprong op Laukaster Marel in tweede stelling. Lully Mam ligt dan op de derde plek met twee lengte voorsprong op Let's Dream Melody. Lucky Camely en Manu Rotsaert die komen nu opnieuw in koers en veroveren de vierde plek. Op het moment dat Lully Mam naar het tweede spoor gebracht wordt en we momenteel de bloze bocht uitkomen. En dat doen we met als koploper Lotte Hall. Lotte Hall met een tweede stelling. Oranje kleuren van Laukaster Marel. Achter Laukaster Marel hebben we dan Lully Mam. En achter Lully Mam aan de binnenkant Let's Dream Melody. Schuin achter Let's Dream Melody zien we dan Lucky Camely. En Lucky Camely die heeft er nog twee lengte voordeel op Like Always. Die opnieuw beter en beter in koers aan het komen is. Voorbij het finishbord met nog Eén volle ronde voor de boeg en het tempo is heel wat rustiger geworden. Lotte Hall, die Jo Corbani, kijkt even over zijn linkerschouder en ziet dat Lully Mam makkelijk kan volgen, maar dat doen ze momenteel allemaal. Laukaster Marel die ligt dan derde. Lucky Camely, het blauwe kapje op de oortjes op de vierde plek. Let's Dream Melody, die ligt dan vijfde. Met een halve lengte aan de buitenzijde in het gezelschap Like Always. Aan de koord volgde dan Le Craquelier. En Le Craquelier die heeft dan in de buurt Lord LJ, wanneer ze vooraan geleidelijk kan versnellen. Aan de binnenzijde hebben we Lotte Hall. Aan de buitenzijde van Lotte Hall volgt dan Christophe de Puit in de Suzuki van Lully Mam. De JPP Building Seacoast draver in tweede stelling. En die zet nu de koploper onder druk. Lotte Hall, de koploper, die versnelt wanneer we de 500 meter paal voorbij draven in deze Tesla draverij. Met in derde stelling Laukaster Marel, Let's Dream Melody, die ligt nog altijd vierde. Met in vijfde stelling Like Always. Leaf Winner die komt dan in zesde positie de laatste rechte lijn in. En nu sprinten ze naar de finish. Met aan de binnenkant nog altijd Lotte Hall. Lully Mam die moet nu versnellen. Lully Mam aan de buitenzijde. Laukaster Marel die volgt dan met Let's Dream Melody aan de buitenzijde van Like Always. 150 meter van huis. Lotte Hall. Jo Corbani aan het werk aan de binnenzijde met Lotte Hall. Lully Mam komt dichterbij. Daar is Let's Dream Melody. En Let's Dream Melody is een nacht. Nachtmerrie voor alle tegenstanders aan de buitenzijde. In de laatste 100 meter komt Let's Dream Melody nog opzetten. En in mijn gezichtsveld lijkt het alsof hij erover is. Maar het is close en de aankomstrechter heeft het laatste woord.